Welkom tweeling, het is de week of de 27 tot 4 maart. Ik wil best wel zeggen bedankt voor de steun en de terugkomst. Oké, dus de week is een week van liefde. Dat is best wel positief. Liefde kan je vinden in de ram, de stier, de tweeling en de tweeling. En de eind voor een relatie met een kreef. En sommige van jullie was in een relatie met een kreef. De eind voor de relatie met een kreef. Ik ken dat u en een kreef besloten om uit elkaar te gaan. Dat soort van situatie. Verdriet is hier en jullie tweeling. Probeer jezelf in rust te krijgen. Echt verdriet. Daar is conflicts, huge conflicts, met een stiermaak of steenbok. En de geheim van een maak is nou out. Nou, de conflicts, dat was conflicts met een maag. Deze maag is tussen de leeftijd van 25 en 49. En deze maag, geheim is nou boven water gekomen. En jullie tweeling nou komen achter en recognize een situatie. En jullie tweeling besluiten je rug eer te draaien aan deze persoon. Alleen als je bent in een relatie met een maag. Oké. Onverwacht situatie komt op waar emotie, er is zoveel emotie met een situatie. Er is heel veel emotie, er is geen vragen, heel veel emotie en mensen, de emotie is zo hoog in deze week voor sommige van jullie tweeling, omdat daar zijn heel veel emotional situatie en jullie tweeling had gehoopt some sort of a succes te krijgen over een stiermaak of steenbok. Over een werksituatie, omdat het is in de tiende huis, maar het is niet geluk in deze week. Emotie surrounding problematic situatie met een groep mensen, emotie voor een watman persoon, en jullie tweeling probeer deze watman persoon in rust te krijgen, oké? Er is heel veel moeilijkheden dat komt op in deze week. En mensen gaan nou recognize hoe een vrouw. Het is dat mensen komen achter dat jullie tweelingvrouw en je moeder, hoe jullie tweelingvrouw en je moeder had some sort of a false start. Omdat de geheim is nou uit. En ik zie dat daarom jullie tweeling zal zo emotional. En het affect heel veel tweeling. Jonge dame en zijn moeder. Mensen dan recognize dat het is niet waar. Dat sommige van jullie tweeling moeder is een vispersoon. Mensen recognize het is niet waar. Jullie tweeling zijn niet de kind van een vispersoon. Dus daar is een heleboel emotie. Heleboel emotie. Dat is hier voor jullie tweeling. Dus als we bekijken conflicts over geld. En een heleboel geheim informatie is nou boven water gekomen. En geen succes wanneer het komt voor jullie op de workplace. Mensen nou recognize some sort of geheim van een boodschatter en een waterman person. Mensen nou recognize de connectie met deze steenbokman en deze vrouw. En ik zie pure emotie dat komt op, omdat die emotie heeft mee te maken met, als je vader is een steenbok, je vader en je broer en zus, daar could some sort of a conflicts that komt op. Some sort of a conflicts that is creëerd around mensen. And hoe mensen mastermind some sort of a conflicts. En mensen is nou van op de hoogte en recognize hoe ondeugend bepaalde mensen is. Dus ik ken zus en broer. Hier is, en daar is heel veel van jullie, especially buitenlanden,
tweeling mensen, waar daar is some sort of een oneerlijkheid, dat een boodschap aan de maag heb je ingekrijgen en je wordt gepakt hiervoor. En doordat je recognize, daar is geen nieuw start buitenlanden, we praten over buitenlanden tweelingvrouw, omdat mensen gaan recognize dat jullie buitenlanden tweelingvrouw krijgen een nieuw start door gegevens van een dode visvrouw te verbruiken. En mensen nou recognize dat jij bent niet de kind van deze dode visvrouw. Dus je probeert some sort of a new start te manifest voor jezelf. Boodschap aan de maag heb je geholpen. En mensen heb je betrokken en recognize dat een Stenbosch persoon is de kind van deze dode visvrouw. Dus mensen nou recognize hoe jullie tweeling zijn terechtgekomen. Jullie tweeling aan je moeder, jullie tweeling in Nederlands. Door of in een andere plaats waar de naam van iemand anders is verbruikt. En mensen nou recognize dat jullie tweelingvrouw is niet de kind van een dood visvrouw moeder. Een emotionele situatie met een waterman. Of voor sommigen van jullie komt even boven water wat jullie moeten best wel oplossen. Dus met die vuurmensen, sommigen van jullie hebben mee te maken met je vader of een oude man. Some sort of an oneerlijkheid dat was gespeeld, conflicts. De geheim in Waterman is hier in de huis van buitenland, omdat het is de negenhuis. Dus als je bent een buitenlander person, some sort of corruptie kunnen uitkomen. Het is de weekly lezing en het creëert heel veel emotie. Thuissituatie kunnen opgeblazen, conflicts met vrienden. Deze maakmensen is nou in heel veel conflicts, omdat hun geheim van de verleden is nou oud. Deze maakmensen is van plan om te vertrekken naar ergens anders. Dus als je bent in een relatie, sommige van jullie tweeling kunnen gaan denken om te vertrekken naar ergens anders, oké? Dus hier is waar de negenhuis. De negenhuis is de huis van buitenland, oké? Is de huis van je geluk. Het is de huis, het is een situatie waar dit komt over een beetje raar, moeilijk voor sommige van jullie. Maar het is wat het is. En met deze situatie, je komt achter en recognize een problematische situatie. En deze problematische situatie is zeer moeilijk voor sommige van jullie te betrekken. Als je hebt maakkinderen, of je hebt een relatie met een maakperson, deze persoon komt achter dat hun moeten best wel heel veel geld even gaan terugbetalen. Dus ik ken een zus, ik ken een familielid, ik ken je partner, ik ken veel mensen en some sort of opportunities of some sort of opportunities dat jullie tweeling willen en gehoopt voor gaat niet echt doorkomen vanwege mensen recognize that there was some sort of a undesirable, oneerlijk spelletje dat is gebeurd. Nou, als we bekijken de huis van de boodschap en oviosus, hun kunnen het best wel houden, some sort of a geheim. Dus mensen had nou recognize that this is the moon in Waterman. En Waterman gaat recognize dat de boodschap had some sort of a geheim. Als we bekijken in de huis van career en work, sommige van jullie dat had gehoopt voor offer, een promotie is niet de tijd. Mensen gaan nou recognize iets over een situatie dat was gespeeld, dat was niet boven water. Hier is de energie van
de waterman, oké? En de energy met de waterman is dat de waterman, jullie tweeling, there is some sort of an emotional situatie surrounding jullie tweeling en een groep van mensen. Oké, this is de 7 van Bochel. En some sort of geheim is nou boven water gekomen over jullie tweelingmensen en je kinderen, of dat soort of ding, of je moeder, dat soort of ding. En is zeer emotional. Dus this is emotie surrounding familylid en dat soort of ding. Nou, ik weet niet wie deze maakmensen is, maar maakmensen in de family tussen de leeftijd van 20 en 49 is in best wel problemen. Het kan dat je probeert deze persoon om te helpen en het is niet gelukt en je moet gewoon weglopen van weekends. Deze situatie gaat niet goed uitwerken voor jullie tweeling, omdat je recognize dat het is een slechte zaak, of deze persoon heeft heel veel geheim, of deze persoon. Dus ik ken dat je wil een nieuwe relatie beginnen met deze persoon, maar door de beëindiging van de oude relatie komt zoveel informatie en geheim boven, dat je gaat even afstand nemen van deze persoon, omdat je gaat recognize, het is niet de juiste weg, de juiste pad op te gaan. Oké? Dames en heren, ik wens je een fijne week. Ik hoop dat het helpt. Namaste.